Vandaag hebben we in de schuur een Cortina. Het is een Cortina met een Bosch Activeline motor. Met een probleem. En het probleem is, de display gaat niet aan. En de accu geeft toch nog gewoon 3 streepjes aan. Wat ik kan zien is, even kijken, dat die draadjes, die bungelen er hier uit. Dus er is iets gebeurd. En het lijkt erop dat het te maken heeft met dat de bagagedrager een keer flink verschoven is geweest, waardoor er aan die draadjes is getrokken. Ik heb anders geen andere verklaring. En wat me ook opvalt is dat dit een hele vreemde kreukel is. Het is niet duidelijk wat er gebeurd is. Maar goed, aan ons de taak om in ieder geval dit stukje nader te onderzoeken. Dus we gaan dit gedeelte demonteren om te kijken wat is er nou precies aan de hand. Ik heb de bagagedrager even losgemaakt. Dat is gewoon die los en die los. En dan kun je hem zo achterover kantelen. En dan zie je precies dus wat er gaat gebeuren. Hier komt de boel knel te zitten. En hier is spanning op de draadjes geweest. Want er zijn er 2 afgebroken. De groene en de gele. En of de rode en zwarte nog helemaal intact zijn, dat vraag ik me ook af. Want ik zie daar blootliggend draad. Dus nu moeten we deze behuizing zien te demonteren. Dan krijgen we een beter beeld. Door deze 2 boutjes los te maken. Het zijn inbusboutjes met een moertje, sleuteltje 8. En dan kun je deze volgens mij nog aantrekken, zo te zien. Ja, nou komt hij los. Ja, zo iets naar achteren. En dan kan hij naar voren. Zien jullie dat? Kijk, die hebben elkaar kunnen raken. Ik heb dit paneel even omgedraaid. En wat je duidelijk ziet is de afgebroken draden natuurlijk. Maar dat niet alleen. De rode en de zwarte, daar ontbreekt de mantel. Dus die hebben elkaar kunnen raken. En dat zorgt natuurlijk voor sluiting. Dus wat nu aan de hand kan zijn, is dat er een zekering in de Bosch motor is doorgeslagen. Maar goed, dat weten we pas zeker als we dit hebben gerepareerd en deze draden weer hebben aangesloten. En daarvoor moet deze unit open. Er zitten torx-schroefjes in. Ik geloof dat hier ook nog eentje zit, dus 3 stuks. Die gaan we even losmaken. Nou, de schroeven zijn losgemaakt en nu kan dit buitenkapje eraf. Zo. Nou, daar zit verder niks bijzonders in. Hier zit een zwart kort schroefje in en daar wat langere. Aha. Ah, dit is nu wel los. Yes. 3 schroefjes en dan kunnen we hier aan de binnenkant kijken. Nou, dus we gaan nog wat dieper graven. Tijdens het losmaken van deze schroefjes viel me nog iets op. En dat is dat deze beugel waar de bagagedrager aan vast zit, dat die helemaal niet vast zit. Dat is heel apart. Maar nog iets. Hier zit een gaatje in. En dat zou volgens mij eigenlijk een borging in moeten. Misschien wel een borgschroef of een splitpen. Zodat mocht hij een keer toch naar achteren schuiven, de bagagedrager, dat hij nooit helemaal eraf klapt. En je dus deze schade krijgt. Dat vind ik eigenlijk wel apart. En wat ik
ook een beetje apart vind, is dit. Hier zit duidelijk een soort snede van een slijptol of zo. Dit zijn ook geen gelijke gaten. Hier is in geboord en gezaagd. Ja, misschien omdat dit een vervangende bagagedrager is en dit er niet doorheen paste. Maar goed, het kapje is los, dus ik ga hem er even afpakken. Gaan we eens even aan de binnenkant kijken. Nou, dit is dan het kijkje in de binnenkant. En je ziet duidelijk 2 contactpunten waar geen draadje meer aan zit. Deze kabel trekstop die hoort in deze uitsparing te zitten. Maar dan nog blijft het raar dat hier gewoon kabelmantel ontbreekt. Tja, wat moet ik hiervan zeggen? Hier is aan gerommeld. En dit is niet goed achtergelaten. Hier had gewoon een krimpkousje omheen moeten zitten. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of die display het nog wat doet. Zou die misschien opgeblazen zijn? Dus wat ik ga doen, hier zit een micro-USB aansluiting op. Ik heb even gewoon een standaard oplader van de telefoon met een USB naar micro-USB. Dat is deze, zo'n stekkertje. Dan gaan we hier dus eigenlijk voeding op zetten. En dan, volgens mij zou dan de display aan moeten gaan. Kijk, als die dat ook niet doet, is misschien de display kapot. Hey. Nou, dat is in ieder geval mooi. Hij geeft dus ook nog aan hoeveel er in de batterij zit. Nou, oké, de display is dus gewoon nog goed. Kijk, als ik nu die stekker eruit haal, dan zou je zeggen, met een voldoende geladen accu moet hij nu aangaan. Maar dat doet hij dus niet. Ik ben eigenlijk nog steeds op zoek naar de echte oorzaak van waarom dit nou allemaal niet werkt. Ik heb dan die kabelboom geprobeerd te repareren. Maar het zit me toch niet helemaal lekker. Ik heb wat metingen gedaan om te kijken van de draadjes die van de accu helemaal naar de motor gaan. Die stekker kan je loshalen. Heb ik doorgemeten en daar klopt het toch het een en ander niet. Ja, en er was ook al eerder aan gesoldeerd. Of dat goed is gegaan, weet ik ook niet. Dus ik heb mijn mountainbike ernaast gezet. Er zit een Bosch Performance Line CX op. Maar goed, het gaat mij alleen maar om de stroomvoorziening. Dus wat ik heb gedaan, ik heb de stekker die van de accu naar de motor gaat, heb ik losgehaald en heb ik, even kijken of dat is deze. Kijk, die gaat nu de motor in. Verder heb ik alle stekkertjes van de Cortina gewoon laten zitten. Echt puur en alleen maar de stroomvoorziening. Ja, ik denk dat is stap 1. En nou ja, de accu zit erin. Dus even kijken. Hier is de display van de Cortina. Kijk. Nou, dat heb ik toch lang niet gezien. Er is dus toch iets met die kabelboom.
Eens kijken. Walk assist of dat ook doet. Gaat er hier iets draaien? Ja. Kijk, de motor doet het dus ook nog. Oké. Nou ja. Dan is het duidelijk. Dan moet de kabelboom vervangen worden. En ja, dat betekent een heleboel uitbouwen. Kettingkast eraf. Trappers eraf. Motor deels losmaken. Een flink klusje. Maar met een nieuwe kabelboom moet dit goed komen. Om de bekabeling van de accu hier te kunnen verwijderen, moet er best veel verwijderd worden. Ik wil de motor er ook even uit laten zakken. Maar dat betekent dat de hele kettingkast en alles eraf moet. En dan beginnen we met het tandwiel voor los te maken. Maar hier zit een speciale contramoer op, die je linksom vastdraait en rechtsom los. Nou, die krijg je dus niet met de hand los. Ook niet met een hamer en een schroevendraaier of zo. Je moet dan echt een speciale tool ervoor kopen. En ik heb deze gekocht. Het is de BBB en dan BTL 200. De buitendiameter is 43 mm. De buitendiameter van deze moer is volgens mij 42 mm. Maar goed, hij past er toch mooi op. En zo kon ik hem... zo, zie. Zit er echt mooi op. En dan kan je hem gewoon los draaien. En dan kan het proces verder gaan van alles demonteren. De bedrading van de accu die zit met dit soort klemmetjes vast. Die kun je in de rand van het spatbord inklemmen. En door deze bocht loopt dan de accukabel samen met de verlichtingskabel. Dus die is nu helemaal los. Hij past ook precies door de uitsparing van het spatbord. Groot vierkant gat. Er zit ook een mooi doorvoerrubber bij. En nu is het kwestie van de accuhouder uit de bagagedrager nemen. En dan kunnen we de kabelboom gaan vervangen. Ik heb het zadel er even uitgepakt, zodat de houder van de accu eruit kan komen. Zo. Nogmaals, deze bagagedrager. Dit is waarschijnlijk niet de goede. Maar goed, dit lukt in ieder geval. Daar hebben we de hele unit. De nieuwe bekabeling is binnen. Ik ben heel benieuwd. We gaan het gauw vergelijken met dit setje. Waar volgens mij niks meer van klopt. Dus gaan we openmaken. Kapje eraf. En kijken tegelijk. Goed, dit is dus de goede bekabeling. Ik zal even een schemaatje uitwerken. Waar je een beetje kan zien wat nou wat is. Hier staat plus, dat is min. Nou, dan laat ik even snel zien hoe het bij deze zit. Nou, rood gaat rechtstreeks vanuit het oplaadpunt de kabelboom in. Nou, fout. Deze, ja, die is duidelijk door iemand zelf gesoldeerd. Ja. Nou ja, het is gewoon echt een puinhoop. Dit kan gewoon nooit werken. Ja, nou, ik ga ook verder geen tijd in stoppen. Deze kabel, die kan weg. Ik ga snel de nieuwe kabel installeren en kijken of alles in orde is.
Zo, de bekabeling kan doorgevoerd worden. En dit is hoe het eigenlijk zou moeten. Niet proberen dit hier doorheen te frotten en draden door te knippen of zo. Nee, je moet deze kant, die moet erin. En die past er dan zo doorheen. Zelfs zonder dit gat groter te maken. Vervolgens gaat het machet er ook naar binnen. Dan heb je hier een vierkant gat. Daar gaat hij ook doorheen. Even kantelen. Zo, past er precies doorheen. En dan kun je dit manchet, dat doen we straks even, kun je mooi positioneren. Eerst even de hele kabel doorvoeren. Dit is een 1100, oftewel een 1,10 meter lengte kabel. Zo. Nou. Dat is voor nu even genoeg. En dan moet die kabel zo weer helemaal met al die klemmetjes in het spatbord worden weggewerkt. En dat gaan we eerst even doen. Nou, dat is de nieuwe kabel. Al die klemmetjes, die zitten er weer in. Helemaal tot daar aan toe. Daar gaat hij door het spatbord heen. Het manchet, het rubber manchet, wat de kabel moet beschermen tegen doorsnijden, zit ook op zijn plek. Dus nu kan het wiel er weer in. Motor op zijn plek, etc. De motor hangt weer. Nu de juiste stekkertjes in de juiste gaatjes. Die blauwe, die moet met het clipje boven in dit gaatje. Klik, zegt hij. Dan gaat de oranje daaronder met het clipje naar beneden. Klik. En dan de grijze, ook met het clipje naar beneden. Zo. En dan de displaykabel. Nou, die kan maar op één manier. Clipje naar boven. Zo, die zit ook. En de nieuwe accukabel. Die mag er zo op. Oh. Nou, zit alles weer op zijn plek. Kapje eroverheen. Hartstikke mooi. Eerst eventjes een testje doen voordat we echt alles gaan afmonteren. Ik heb de accu even voorzichtig ingelegd. Kabel hierin. En dan is het nu het moment. Kijk, lampjes gaan aan. Hartstikke mooi.
Ga ik even kijken of met de walk assist de as ook gaat draaien. En ja hoor, dat gaat ook. Nou, hartstikke mooi. Dan gaan we verder met afmonteren. Ik ben alles weer aan het monteren. Dit zit op zijn plek. Kapjes zitten vast. Maar nu heb ik die 2 boutjes die los zaten, heb ik vastgezet. En nu snap ik waarom ze die los hebben gedraaid. Want deze bagagedrager, die komt veel te hoog uit. Kijk. Er zit 2 centimeter speling tussen. Dus deze bagagedrager past niet bij deze boog. Nou, de accu zit weer op zijn plek. De bagagedrager zit vast. Ik heb deze houders even iets verbogen. Het bleek dat ze van metaal zijn en niet van aluminium. Dus dat durfde ik wel aan. Nu past het goed. En wat ik heb gedaan, ik heb hier, kun je net zien misschien, er zit een splitpen in. Dat is de kop van de splitpen. Dus mocht hij ooit lostrillen of zo en hij schuift, dan blijft hij daar dus achter hangen. Dat is dan zeg maar het idee. Nou, hier staat hij dan. Helemaal klaar. Spatbordstangen een beetje gefatsoeneerd. Er zat zo'n hele rare bocht in. En natuurlijk motor opnieuw afgemonteerd met een mooie kabel op de manier zoals het hoort. En deze, die is geborgd met een splitpen. En verder alles teruggeplaatst. Versnelling afgesteld, want je ziet het wel, het kapje ontbreekt. En de draad die was uit de geleiding geschoten. En hier zag je ook dat hij helemaal uitgedraaid was. Dus dat is even opnieuw afgesteld, zodat hij weer strak schakelt. En ja, de fiets is gewoon weer klaar voor gebruik. Ja, kosten van de kabelboom. Inclusief verzenden was het 30 euro. Het was toevallig een aanbieding, dus dat was een mooi mazzeltje. En natuurlijk heel veel uren, omdat je ontzettend veel moet uitbouwen en weer moet inbouwen. Maar hij is nu wel weer klaar voor gebruik. En als het buiten droog is, gaan we eens even een proefritje maken. De fiets staat buiten en dan weten jullie het wel. Tijd voor een proefrit. Zo. Daar gaat hij. Zo. Nou, dat is redelijk geruisloos.